Hallo mensen, welkom bij een nieuwe Redstone tutorial. Dit is Andy van MeForCraft en vandaag ben ik hier met een cobblestone generator. Dit gaan we eigenlijk maken. Ik zal jullie laten zien. Ik zal hem aanzetten. Zoals je ziet, de cobblestone die wordt helemaal omhoog geduwd. Want hoe het werkt, een cobblestone generator dat werkt namelijk met lava en water. En als het lava tegen het water aankomt, ontstaat er cobblestone. En met een soort timer heb ik ervoor gezorgd dat er pistons de hele tijd omhoog duwen in een bepaalde puls, dus in een bepaald tempo. Zoals je ziet, hij is gestopt. En je kan hem eigenlijk altijd aan laten staan, want ik zal jullie nu laten zien. Ik zal eerst even een pickaxe pakken. Die zijn hier. Game mode 0. Kijk, we gaan nu hakken. Zoals je ziet, het blijft gewoon continu doorgaan. Je kan alles hakken en het komt gewoon weer terug. Wat super vet is. En door het zand hier zorgt het ervoor dat je niet het blokje dit weghaalt. Zeg maar. Dat komt door het zand. Het kan, daar kan je alles voor gebruiken. Maar het is handig om het zand te gebruiken. Zoals je ziet, het gaat super snel. Ik heb nu al, even kijken, 27 cobblestone gehakt. Terwijl ik helemaal niet onder de grond ben. Dit kan je gewoon in je eigen huis zetten. In je eigen fabriek, alles. En zoals je hoort, hij is weer uit. Nou, als je hem uitzet, kan je ook gewoon lekker blijven hangen zonder dat het helemaal de hele tijd weer omhoog gaat. En dan kan je gewoon elke lijn omhoog, die kan je gewoon hakken. En dat kan je dan gewoon zo door laten gaan. En dan zet je hem weer aan. En dan komt het weer omhoog. Ja, dat is gewoon hartstikke handig. Want vooral in survival servers heb je natuurlijk ook veel cobblestone nodig. Om bijvoorbeeld huizen te bouwen, maar ook voor spullen. Dus dit is de ideale optie. Je hebt één lava bucket nodig en 4 water buckets. Voor de rest heb je nog 4 pistons nodig. Normale pistons, dus het kost eigenlijk helemaal niet zo heel veel resources. Dan gaan we weer in game mode 1. We gaan hem maken. Het eerste wat je moet doen, je moet een 5x5 gat maken. 5 lang, 1, 2, 3, 4, 5 breed. Dus 5x5. En dan maak je hem 3 blokjes naar beneden. Dus 3 naar beneden. Zoals je hier ziet. Wat je dan gaat doen, je haalt hier nog een 3x3 blokjes weg. Daarna ga je de pistons plaatsen. Ik zal nog eventjes dit even pakken. En hoor dit, pak ik zand. Dit blokje kan gewoon blijven. En dan plaats je hier dit. Wat je nu gaat doen, je plaatst alvast de redstone. En wat je dan wil gaan doen, je plaatst lava hierboven straks. Dus dat hoeft nu nog niet. Wat je eerst gaat doen, je gaat eerst blokjes hierboven plaatsen. Wat je dan wilt gaan doen, je wilt weten waar de knop wordt. Dus dan haal je dit weer weg. Wat je dan gaat doen, je gaat hier dit allemaal weghalen. Zet je hier een blokje neer. Met een torch. Een blokje erboven. Redstone hier beneden. Dit. Hier komt dan je lever. En dan komt er een repeater hier. En dan moet je hem snel op 4 zetten. En je zet hem uit. De repeater moet zo naar die kant. Dus niet naar die kant, maar naar die kant. En dan ben je klaar. Dit kan je dichtmaken. Oh nee, niet met zand. Maar met dit. Oh, volgens mij is het. Oh nee. Dit zet je weer terug. Wat je dan gaat doen, je gaat dit zo maken. Oké. Wat je nu wilt gaan doen, je wilt nu alvast het water plaatsen. Het water komt in deze gaten. En daarna wil je je lava plaatsen. Zoals je ziet, er is al cobblestone gemaakt. En zoals je ziet, de redstone gaat niet kapot.
Daarna plaatje maak je dit, ja, zet je dit hier neer. En ga je dit helemaal opvullen. Ik moet ook even alvast even een blokje daar neerzetten, want anders weet je zo niet meer waar het midden is. Je maakt deze een bepaald aantal blokjes hoog. Volgens mij zijn het er zo genoeg. Of dan je nog eentje erbij. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 zandblokjes. Wat je dan gaat doen, je klikt op de lever en alles gaat omhoog. Ja, dan gaat het. Ja, en je bent eigenlijk klaar. Zoals je ziet, je kan hem gewoon aan en uitzetten. Ja, bedankt voor het kijken. Dit was Andy van Me4Craft. En vergeet vooral niet te subscriben, liken en comments te geven. En dan zie ik jullie in de volgende aflevering. Later.